Hey, welkom terug. Dit is Dutch Dragon. We spelen nog altijd Planet Zoo. Deze keer doe ik dat alleen. Excuus voor de vorige keer met het geluid. De game had natuurlijk heel veel tutorial uitleg, waarvan ik dacht dat hij niet al te hard stond. Maar dat bleek uiteindelijk behoorlijk tegen te vallen. Dus ja, je hebt die mevrouw gehoord die er doorheen praat, dan wij die er doorheen praten. Het is de tutorial. Ik hoop dat het vanaf nu minder is. Bernie certainly seems impressed. Did you do his speed camera joke? Every time we get an ostrich. So, now we've made the ostriches' lives a bit better, let's do the same for the keepers, shall we? To make it easier for the keepers to feed the ostriches and hippos, we should build a new keeper hut. Keeper huts are where the keepers prepare the food for animals, so they should be placed near to the habitats, to make sure the keepers don't waste their time walking when they should be looking after the animals. Oké, ik heb dus besloten de mevrouw steeds maar even uit te laten praten. Het is tenslotte de tutorial, dan weet je ook een beetje het verhaal eromheen. Niet dat het heel spannend is, maar goed. We moeten een huisje bouwen voor de verzorgers. Verzorgersverblijven vind je in het menu faciliteiten, dat is hier. 2 opties. 1365, 1370. Deze is ietsje goedkoper en persoonlijk vind ik hem ook leuker. Oh, daar hoef je geen hartje in. Oké, draaien met Z. En als ik Z 1 gedrukt hou en dan gewoon mijn muis beweeg, kan ik nog beter draaien. Als ik een beetje in het hoekje zet. Oh, dat mag dus niet. Buiten plaatsing. Oh, ik moet helemaal in het blauwe vakje. Oké, there we go. This keeper hut only has space for 1 keeper, but the larger keeper hut can allow multiple keepers to prepare food at the same time. Oh, but bear in mind that keeper huts and other staff facilities shouldn't be placed near to areas where there are lots of guests. Guests don't like seeing facility buildings and it can affect their happiness. Negatively. In case that wasn't clear. Something that all facilities, shops and a whole host of other objects need is power. Obviously, kletsdame. Plaats een transformatorhuisje. Voor de stroom, oké. Oh, ik zie hier in de achtergrond zie ik iets veranderen. Oh, kijk, alles rode heeft geen stroom. Dus er is een dingetje daar zo. Mijn verzorgingshuisje en de deur. Wat zit hier dan nog? Ook iets. Nou ja, ik weet niet of we die erbij krijgen als we hem hier neerzetten. Net wel zo te zien. Alright. Nog ietsje verder. Een geldige draaiing. Oh, dan moet ik hem even mooi gelijk zetten met de... Zo is die draaiing ongeldig. Nou ja. There we go. Now the keepers can start using the hut to prepare food, and thanks to where you've put it, Zoek they won't het need to walk gemarkeerde very gebied. far to deliver it to the ostriches and hippos. Let's get on to your next objective then. Bengal Tigers. We want to adopt some, but I'm afraid there's nothing ready for them yet. Head on over to the plot of land I've marked out. It's not too far away. Oké. Ik mag nu helemaal mijn eigen hok ontwerpen. Dat wordt wel leuk, denk ik. The next job is to build a habitat. From scratch. Yes. And Oké. concrete and glass, I expect. Omheining. So, go ahead and build it. Just make sure that the habitat includes that big hole we've dug. Nou, we gaan voor tijgers. And don't forget to add a habitat gate to the barrier. Oh, and make sure the guests will be able to see the tigers. Make sure the guests are able to see the tigers. Nou, daar moet ik weer met glas werken. Oké. Nee. Kom maar. Een beetje meewerken, jongen. Wat denk je nou zelf? Delete? Kijk, dat werkt. En nog een keer delete.
There we go. Maar nu wil ik dat glasding. Hoe deed ik dat ook weer? Oh, nee, dat moest ik allemaal niet hebben. Nee, ik heb geen glasoptie nu volgens mij. Omheining bewerken. Oh, glas, wel. Ja, oké. Zo, alright. Nou, dan kunnen ze zeker zien. Deurtje erin. Oh nee, wacht. Ja, wel. Zo. Deur. Daar, mooi hoekje. Bernie takes safety very seriously at his zoos. Oh, daar heb ik so in we het should glas probably gedaan. make sure Nee. those tigers can't jump out of their habitat, don't you think? The way we'll do it is by changing the height of the habitat's barrier. Okay then, you should start by double-clicking the habitat barrier, which will take you into barrier Sleep deze editing widget, mode. oké. Oh, dat is vrij simpel. Ja, gewoon nog eens slepen. Great. Now highlight the entire perimeter of the habitat. Heb You can ik. do that by clicking and dragging the barrier selection tool. Now you've got all of the perimeter selected, you can increase the height of it by clicking and dragging the barrier height tool upwards. Dat kan vrij hoog. You want to make sure it reaches a height of at least 3.7 meters. 3.7. Now that the habitat is in place, don't forget to put down a donation box near to your viewing areas. We need every dollar we can get. Especially as these tigers aren't exactly eating instant noodles for lunch. There we go. Adopteer de tijgers. Okay, that's the habitat boundary complete, the habitat gate in place, and most importantly, Dure the beestjes. tigers won't be able to jump out of it anymore. I think it's time we adopted those tigers. There we go. Whilst our trusty caretakers collect and deliver the tigers, let's take a look at preparing the habitat for their arrival. Station. We'll start with the basics. Add a suitable feeding station for them. This time, instead of adding a water bowl, let's try something different. Some animals need a pool in their habitat so they can go for a swim, but they can also use it to drink from. All you have to do is make sure the banks of the pool have a gentle slope so they can easily get a nice, refreshing drink. There's already a pool excavated, but you still need to fill it with water. You should do that by going into terrain and selecting the water tool. Wat wildwater is. Yes, that'll do nicely. Of course, just like the warthogs and ostriches, these tigers will also need some enrichment. Why don't you add some suitable toy and food enrichment items into their habitat? Ik zie wel het verschil is tussen wild en rustig, maar water verwijderen. Oh, nou, rustig water. Oh, nou mag ik het niet meer terugzetten. Oh, dit is echt een hele irritante tutorial waarin je dus helemaal niks kan veranderen. Want nu mag ik natuurlijk geen water meer doen. Toch? Oh ja, kan je zeggen. Nou, ik zie weinig verschil, maar oké. Plaats een verrijkingsspeeltje. Nou, een lekker schuurkussentje. En een bloedstollende pompoen. Nou, ben benieuwd. Okay, it's really starting to take shape. Now, the tigers will need a shelter in their habitat, so they can hide from the guests, or more likely the bad weather. Slaapplek. Although given that we're in England, you might want to think of that just Is as dat niet? normal Komt waarschijnlijk weather. nu zo'n beetje. Go on, add a shelter to their habitat. There we go. You can either build one from various suitable bits and bobs, or if you like, just pop down the blueprint that I've already built for you. Daar in de hoek lijkt me een prima plekje dan. There you go. Oh, poor Dabs. I'm sure it can't have escaped your attention that the tigers look a bit miffed. That's because they aren't too keen on the type of terrain in their habitat. Verblijf vinden ze niet fijn. Select a tiger and bring up its information panel. Hij wil meer gras. Rightio. Click on the terrain tab. aarde. That way you can view the terrain information and see how they feel about the different types of terrain. That'll tell you what the tigers need more of or less of in this habitat.
Okay then, open the Dat is nu terrain goed. Zoals editing lang. tool, select painting, and give them some more soil. Yes, that should help with the habitat part of their welfare. Ik zie hier nou niks gebeuren. Dat is gek. Oh, het is juist te veel. Het moet minder worden. Oké, aarde. Dat is goed. Er is nog steeds te veel gras. Oh, iets meer stenen in. Steen kan ik niet doen. Zo dan. Nee, graslang moet wel meer zijn. Nee, het moet minder zijn trouwens, toch? Minder gras nodig, juist. En hij heeft meer zand nodig. Beetje kort gas erbij weer. Aarde is nu iets te veel. Meer aarde nodig. Iets meer kort gras weer. Ik ben wel bezig zo. Right then. All There we go. animals need plants and trees from their own biome or continent. You know, deserts, savannas, or Asia, Europe, Plantjes. that sort of thing. It looks like these tigers need a few more plants in their habitat. To get a perfect fit, use plants from the rainforest and temperate biomes that are native to Asia. Although if you have to, you can Oké, get steen away mag with ook. using Oh, dat just doet one hij or weer the niet. other. Planten. The tigers will also want a certain amount of their habitat to be covered by those plants. To find out which plants to use and how many, select a tiger and go to the Environment tab. Bamboe. Vindt u dit fijn? Now, as you can see, some of the plants currently in the habitat aren't quite Nee. right for the tiger, like the wattle bushes. You can remove them if you want. Oh, die moeten eruit. You can find all of the plants you need in the nature section, and you can use the filters to only show the types of plants you want to see. In this case, that's plants from the rainforest or temperate biomes. Een beetje riet. Vindt hij vast leuk. Ben je er blij van? Nee. Oh ja, de bedekking is sowieso niet goed. Hij wil... Oh, die is niet goed. Nee. Alright, sorry. Een bananenboom. Een beetje vadentjes. Kokospalm. Ben je blij ervan? Nog niet echt. Wat wil die dan? Adelaarsvaren wil die. Oké. Alright. Wie denkt hij er nu over? Ik zit op 15%. We komen in de buurt. Iets van het water misschien. Bananenboom. Kijk, hij is tevreden. Yes! They say the good fences make good neighbors. I guess that's Nieuwe missies ontgrendeld, dat is sowieso fijn. Is a Bengal Tiger.
Still, those tigers look so happy that I doubt they'd leave. Even if you did poke a hole in their fence. Oh, but for heaven's sake, don't test that theory. Zoek het gemarkeerde gebied. Right, let's head over to the Indian Pfiles. I've been told that we need to improve their social welfare. Adopteer 3 nieuwe blauwe pauwen. Just find one of the Pfiles and select them to open their information panel. Then we can have a good gander at how they're doing. Although technically, I suppose gandering would just be for geese. Die dan wel. Expand their social welfare and we can get a bit more detail. Ja, mag nog niet. Blauwe pauw. Waar ben je? Daar. Oké, sociaal. Right, as you can see, the Pfiles need their population to be larger. To solve this little problem, you'll need to adopt 3 more female Pfiles. Off you pop to the animal market then. Adopteer. Adopteer. Good work on those Pfiles. I expect they'll be delivered soon. Dat was niet But moeilijk. sadly, it sounds like our snow leopard is a bit grumpy. Let's head over there and see what's wrong with her. Wat was er mis? Oh nou, de vrouw praat nu wel heel snel. Good work on those Pfiles. I expect they'll be delivered soon. But sadly, it sounds like our snow leopard is a bit grumpy. Let's head over there and see what's wrong with her. Sneeuwleopard is een beetje zielig. Ja, Just like weinig people, sneeuw. animals can suffer from stress if things aren't quite right. You know, like when you see someone put in the milk before the tea bag. In the case of these snow leopards, they're a bit stressed Nee, je by ziet the er wel. lack of Hij is er niet privacy. eens. You can lower their stress levels by swapping out the normal glass barrier by their cave for Zie je? one-way glass. It's not a cheap option, but Oké, I think hij is they of will heel be goed gecamoufleerd. expensive, don't you? This will give the snow leopards somewhere to go when they want to get away from the prying eyes of the guests. Oh, dit is ook slim. Dan kan je dus in het hok kijken op die manier. Yes, dat had ik ook met die ander moeten doen. Maar waar is hij? Vooral het glazen omheen. Oh, wacht. Ja, dat snap ik. Bewerken. Of course, when an animal Inrichtingsglas. isn't in its natural There we biome, go. it's probably going to be too hot or too cold. Unsurprisingly for the snow leopards, it's too hot. Open Even de with the terrible British weather, warmtekaart. you should help cool it Right. down by adding some coolers to their habitat. is dit ook. But let's start by opening up the temperature heat map and Oh, dit having is a stroom. look-see at the temperature in the leopard's habitat. Open de warmtekaart. Oh, en dan moet ik As you temperatuur can doen. see, we Yes. already have one cooler in there. Let's pop some more down and get as much of the habitat as chilly as we can. Luckily for us, this habitat already has power, but you'll need to make sure of that in the future. Just so you know, Koelers toe. if any part of a habitat is powered, then the whole habitat will be powered. Verblijf, denk ik. Alles koeler. Yep. Nou, daar dan heen. Daar dan heen. Oké. Hier nog één? Oh nee, ik moet er 3 bij doen, ja. You can find heat maps for all sorts of helpful things, so do be sure to explore them and make good use of them. It'll take a little while for the temperature to adjust once you've added coolers or heaters, but now we've got the coolers in, we can address the leopard's terrain welfare. You see, what the leopards really want in here is snow and rock, so let's make that happen. Yep, deze uit. Hij wil sneeuw, dat snap ik ook nog wel. Intensiteit 100, grootte 20. Then, all of that should give you a pretty good understanding of how to make animals happy. So I'd like you to go and check on all the other animals in the zoo and fix up any issues with their habitats. That'll increase the average welfare of the animals across the whole zoo. And that average welfare is a very important statistic. Verblijfsdieren en Now, alle to dieren moeten quickly blij see zijn. how all your animals are doing in the zoo, you should go into zoo management and then into the animals section.
Verblijf. Terrein. Wat is het probleem? Meer langgras. Een beetje kort gras. Kijk, die is happy. Ik weet niet of hier nog andere dieren zitten. Dat die giraf nou wel kwaad is. Kan natuurlijk ook nog. Verrijking. Je hebt geen verrijking. Ja, weet ik nou wat jij wil aan verrijking? Een klimbare boomstam. Dat lijkt me niet. Verrijking. Kan ik het in de Zoopedia vinden? Oh, daar komt hij. Ja. Dus het is gewoon een beetje informatie over het dier. Soort. Het is wel leuk dat het erin zit. Maar dit zegt weinig over wat hij leuk vindt, zo te zien. Dit is met wie hij samen kan leven. Ik zie niet wat hij leuk vindt. Maar goed, wat hebben we? Oh, wacht, ik moet gewoon doen wat hier staat. Open dierentuinbeheer voor een lijst met alle dieren. As you can see, this list shows you the animal's overall welfare. Yeah. So, if something's amiss, then you can quickly pop over to them using the locate button. Right, I'm off for a cuppa while you make sure all the animals are well looked after. Welzijn. Speedy is niet zo blij. Let's go to Speedy. Wat is het probleem met Speedy? Oh ja, je zou waarschijnlijk iets van water willen. Stevige schuilplaats. Nee, die heb je inderdaad niet. Verblijf. Wat voor schuilplaats heeft een... Nee, dat lijkt me niks voor jou. Zoiets? Er is geen... Nee, dat lijkt me niet goed dan. Ik kan me niet voorstellen dat hij een houten hok wil. Maar we kunnen proberen. Oh ja, wacht, zo natuurlijk wel. Zoiets? Nee, in ieder geval wat beter. Die kan eruit. Is dit beter? Een voldoende schuilplaats. Kan ik iets doen aan het... Er is geen verrijking. Ik heb geen idee. Schildpad. Een sproeier. Een vruchtenboom. Hondenbal. Bevroren fruit. Ja, hij is happy. Alright. Kleine bal. Blijkbaar wel. Ja. Alright. Terrein. Hij heeft meer lang gras nodig en meer zand. Oh, dat is te veel. Meer zand.
Yep. Onvoldoende schuilplaats. Hey, je hebt een huge hok. Hoeveel ruimte heb je nodig? Naar... Nou ja, die schildpadden zijn in ieder geval een stuk blijer. Even terug. Dierentuin. Welzijn. De zebra. Wat is er mis met de zebra? Waarschijnlijk... Oh ja, natuurlijk niks te spelen. De zebra. Lekker schuren. Not bad. Oh, Not dat was hem al. bad at all. I think it's fair to say that you've passed the first part of your training with flying colours. There's still lots more to learn, but we'll have to head to another one of Bernie's zoos for that. Alright. If you want to grab your passport, we'll head off, shall we? Oké, dat was hem blijkbaar. De eerste tutorial is gelukt. We weten dus hoe we dieren moeten binnenhalen. Oh. Purring away nicely. Well, purring, grunting, screaming, booming. All the appropriate noises. I guess I was right to hire you, huh? Don't tell her I told you, but Nancy wasn't sure you'd even last the morning. So, we're happy this is working out. And Nancy owes me a foxy coffee. As strange as it seems, considering we just met, when I look at you, I feel like you're the child I never had. After the one I did have, obviously. But you see, zookeeping's not for my daughter. Don't get me wrong. Emma absolutely loves animals, but she set her sights somewhat higher. Wants to save the entire planet. I'll just settle for saving a couple of species. And maybe having a type of frog named after me. Oké, hij moest er maar even tussendoor, maar dat was hem. We weten nu dus hoe we een verblijf moeten bouwen, hoe we het beter kunnen maken, hoe we dieren erin zetten, hoe we het terrein warmer of kouder kunnen maken. Zo, het is hier nu wel heel druk. Niemand die iets in de collectiebox gooit. Dat is dan maar jammer. Heel goed. Oh ja, we kunnen zelfs... Oh, dan moet ik hem kopen. Blijkbaar ook nog van die huisjes bouwen waar dan beesten in zitten. Nou, dat zien we dan later wel. Dit was de hele tutorial. Ik bedank je voor het kijken. Zie je heel graag de volgende keer terug. Ik ga dus proberen weer wat frequenter filmpjes te maken. Mocht je ideeën hebben over een nieuwe serie, het kan ook best zijn dat we deze natuurlijk voortzetten. Laat het dan vooral weten. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.